Jek. Kom maar, ponies. Kom. Het is helemaal net mooi waar. Kom maar. Daisy. Hey Spidey. Hey. En Glendy. Hoi. Nou, ik maar lekker naar binnen, jongens. Joeke. Glendy. Wat ze nog net weten, is dat we morgen waarschijnlijk, ik nog net zeker, uniek deel zetten. Dus we hebben de laatste dingetjes ontwanden hier, zodat deze boxen wat kleer binnen. Ik ben bezig dat het wat minder tocht. Dit soort platen ertussen. Zo. Dat het er net tocht. En op dit moment snijdt het een beetje buiten. Dus binnen snijdt het ik. Maar het nadeel is dat het best wel weerd is. Maar dat komt. Ooit. Hey. Game ik haast in de box. Game alleen nog maar eten. Doe maar, hey. Doe ik. Hallo? Nou, nog een keer. Kom, Spidey. Doe maar. Oh. Nou, ik zal eerst het hek even dicht doen. Ja? Goed?
Oh. Nou kom. Je hem net. Doe maar. Hop. Ik ben daar maar net in. Nou, zeg maar. Joeke. Kleer. Kom, Spidey. Oh. Spidey. En nog een keer. Kom op, Spidey. Doe maar. Moefke. Moefke. Kom. Hop. Kom op. Hop. Nee. Kom. Nee. Kom. Ja. Hey.